Deze beam bottel weer uit. Wat? Er zit een nieuwe blomkes in. En het zuid wat over de novembermaand ontnota. Die is mild. Flink mild ik. Maar dat zal al jaar verhoren. Joen en vannacht hebben we door bewolking. Uit een trog rein of lichte rein. Ik kan beter zeggen uit een trog wat rein. Want een soort wetter zult net wezen. En de temperaturen zitten tussen de 2 en de 4 graden in. De wind uit het noorden en noordoosten stevig genoeg, matig en vrij krachtig of betiden hut zelfs in het waardgebied. En dan morgen. Morgen ik weer een bewolkte dag, zit nou lijkt het. De zinnen komt er net aan te pas, wel uit een trog is wat rein en een temperatuur zit tussen de 6 en de 8 graden. De wind nog altijd nu noordelijke richting en noordoost, misschien wel even noord-noordwest en die zal matig en krachtig wezen, de krachtige wind in het kust- en waardgebied. En dan op naar het fruitsjoch en dan komen we de wintertje. Op waasje alles even wat sneeuw, nog net volle. Een protte bewolking, de zinnen had het dreig en in de nacht al lichte frost. Op toons en vreed is de zinnen er wel bij, maar hebben het ook sneeuwbuien. En dan kan er soms wel eens wat meer sneeuw vallen, wat het kan gewoon wel wiet worden. En vooral op vreed hebben we dan de meeste sneeuw. En we hebben het over temperaturen om en bij de 2 graden heen in de nachten. Min 3, min 4, misschien opplakken zelfs wel matige frost. We moeten morgen maar weer even in het baarsje.